Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het aantal overvallen is gedaald. Dat heeft de minister van Justitie, Shalton Hato, laten weten. En de cijfers die liegen er niet om. In 2004 heeft Curaçao meer dan 1000 overvallen geregistreerd, 1094. In 2014 waren dat er 685 en in 2024 slechts 133. Tot nu toe zijn er in 2025 109 overvallen geregistreerd. En daarmee wordt aangetoond dat het aantal overvallen in de afgelopen 20 jaar aan het dalen is. En dat is volgens de minister goed nieuws. Niettemin benadrukt hij dat elke overval natuurlijk betreurenswaardig is en trauma en leed veroorzaakt bij de slachtoffers. De politie zal onvermoeibaar blijven werken om het aantal zoveel mogelijk terug te dringen. Maar het feit dat het daalt is een positieve trend, aldus de minister vandaag in de Extra. Staten heeft motie voor onderzoek verworpen. Dat is een bericht in de Extra vandaag. Het gaat om het verwerpen van een motie. Dat gebeurde voor kerst op 19 december. En die motie die gaf aan dat er onderzoek moest worden gedaan door de Algemene Rekenkamer bij SOAB. Nou, nu blijkt, is die motie verworpen. Maar dat is opvallend omdat kort daarop de Algemene Rekenkamer met een jaarrekening kwam, waarin staat dat de overheid opdrachten heeft verstrekt aan onder meer SOAB in strijd met wet en regelgeving. Dus het is juist hartstikke nodig dat de Algemene Rekenkamer een onderzoek gaat doen naar SOAB. En dat maakt het opvallend dat die motie is afgewezen. Alle aanwezige parlementariërs van de MFK hebben tegengestemd en die partij heeft een meerderheid in het parlement. Wel is er een motie aangenomen dat de Algemene Rekenkamer moest kijken naar de financiën van het Curaçaohuis. Maar in deze specifieke zaak over SOAB, waar veel over te doen is, er zou onder meer 3,7 miljoen gulden zijn betaald voor het uitvoeren van werkzaamheden die nog niet hebben plaatsgevonden. Zou het goed zijn als er meer onderzoek naar zou komen. Vlucht van Air Canada gecanceld. Dat gebeurde gisteren. De vlucht die stond gepland om 6:45 'smiddags. Maar om 11:15 stond de vlucht er nog steeds. En dat heeft te maken met het slechte weer in Canada, waardoor de vlucht niet terug kon komen. Het was een noodzaak om ervoor te zorgen dat alle passagiers wel daadwerkelijk onderdak konden krijgen. Eerder in Aruba leidde dat er al toe dat de regering toen een oproep deed aan iedereen die een appartement of een logeerkamer over had om passagiers op te vangen. In Curaçao hebben we een dergelijke oproep niet gehoord, dus het moet gelukt zijn om alle passagiers toch een nacht aan te bieden. Maar het is vervelend, want het weer in Noord-Amerika en Canada is dermate slecht dat de vliegtuigen soms niet kunnen vliegen. Politie wil veilige eindejaarviering. Gisteren was er een persconferentie met de PR-functionaris van de politie en van minister Van Heijdorren. Die aangaven dat Curaçao groot het eindejaar gaat vieren op het Brionplein. Maar het gaat er wel om dat het op een veilige manier moet gebeuren. Dat zei de politiewoordvoerder Maurits Rosalina. Hij gaf aan dat er streng gecontroleerd gaat worden naar onder meer het gedrag in het verkeer. Zo zullen auto's van mensen die naar het Brionplein willen komen, maar die niet goed geparkeerd staan, worden weggesleept naar het Johnny Frutaal Stadion. Tot 5 uur 's ochtends kunnen mensen daar hun auto ophalen met de betaling van 159 gulden. Anders wordt die ergens anders naartoe gesleept en is de boete nog hoger. De politie wil dat er op een veilige manier een eind van het jaar wordt georganiseerd en gevierd. En dat maakte Rosalina gisteren bekend samen met minister Van Heijdorren. Minister geeft details over feest op Brionplein. Minister van Onderwijs, Cultuur, Sport en Wetenschap Citré Van Heijdorren die vroeg iedereen op Curaçao om mee te komen vieren. Dat het 2025 tot een eind is gekomen. Dat we naar 2026 gaan. En hij vroeg dat we ons moeten gedragen om het jaar gezamenlijk af te sluiten en samen het nieuwe jaar te openen.
Hij gaf aan dat het een mooi jaar is geweest, 2025. Onder meer met het WK, met de kwalificatie van Curaçao voor het WK. Dus ook 2026 wordt een mooi jaar. Maar er zijn heel veel zaken om te vieren dat we naar een nieuw jaar gaan. En er wordt een groots muzikaal programma georganiseerd op Brionplein. Zo kondigde de minister aan met onder meer Doble Ere en Isaline Kalister. Maar ook artiesten als Ivano, Dyson en Ray. Er komen muziekbands als One Flavors en Icons. En tamboermuziek met Mystica en Jojojo. En natuurlijk ook nog Herschel and Friends en Los Originales. Dus het belooft een hele afwisselende muzikale viering te worden. Eind van het jaar op het Brionplein. Dan gestolen auto teruggevonden. Die werd gisteren aangetroffen in de Oosterbeekstraat. En er was een zwarte Volkswagen. Die is door onbekenden erachter gelaten. Maar het bleek de auto te zijn die ze hebben meegenomen toen overvallers in het weekend een vuurwerkverkooppunt hadden overvallen. Ze hebben daar toen ook de bewaker vastgebonden en zijn weggegaan met de auto. De politie heeft het voertuig in beslag genomen en er wordt nu verder onderzocht. Toeristen bezorgd over behandeling dieren op Curaçao. Dat is een opvallend bericht in de Extra vandaag. Want we zien op de foto's iemand die verschillende leguanen aan zijn fiets heeft gebonden. En daarmee naar Punda gaat. Waar hij de dieren langdurig in de volle zon achterlaat. Volgens hem is het een toeristische attractie. Maar steeds meer toeristen beschouwen het als dierenmishandeling. Dierenliefhebbers veroordelen het gedrag van de persoon. En roepen de autoriteiten op om streng op te treden tegen deze vorm van openlijke dierenmishandeling. Extra schrijft er vandaag over. En u ziet op de foto's dat de mensen foto's maken. Maar niet omdat ze het zo mooi vinden. Maar juist om dit aan de kaak te stellen. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier y vos merece una manera más fácil para atender vos asuntos na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo está na vos alcance. Login fácil, hace transferencia rápido y vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a war. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com um tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hobby más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir al website www.extra.cw y participar para Botadén. ¡Suerte! We beginnen op Aruba, want daar heeft de regering een stap gemaakt om het belang van monumenten te benadrukken. Er is een officiële overdracht geweest van het historische gebouw John G. Human. Dat zit aan de Betico Kroestraat 41 en dat was de eerste onderdak van de John G. Human Bank. Dat is de voorloper van de Aruba Bank. Iedereen kent het op Aruba. Het is een mooi gebouw en de overheid gaat het nu restaureren om op die manier het monumentale erfgoed, het monumentale architectonische erfgoed te bewaren voor Oranjestad. En de regering vindt het een belangrijke stap omdat daarmee ook belang wordt getoond voor de geschiedenis, de architectonische geschiedenis van Oranjestad. En we blijven even bij Aruba, want de regering is ook
ook heel blij met de resultaten van de schoonmaakactie Bakkie dem Barrio. Net zoals we hier op Curaçao hadden, was ook in Aruba in 2025 de mogelijkheid voor de bevolking om afval weg te gooien. Er stonden grote containers door de verschillende wijken op Aruba. En dat leverde 500 bakken afval af op en in totaal 800 ton gemengd afval. En daarvoor wordt de bevolking bedankt. Het is een positieve ontvangst van de schoonmaakactie. En de regering laat weten dat ze blij zijn dat iedereen zich heeft ingespannen om te zorgen dat Aruba schoner wordt. Om een aantal te geven, meer dan 4000 auto's zijn al naar die verschillende inzamelbakken gegaan. En ook nog heel veel vrachtwagens. Dus het was een succes. Dan naar Curaçao, want Bocassami kleurt blauw. Bocassami, de mooie wijk op Curaçao, die heeft op het plein Chonting blauw licht aangestoken. En daarmee ook een eer betoond aan de wijk. En bijvoorbeeld ook aan het feit dat er 5 mensen van Bocassami, 5 voetballers die hun roots hebben in Bocassami, in de selectie zitten van Curaçao die naar het wereldkampioenschap gaat. Daarom werden verschillende vlaggenmasten geplaatst rond het plein. En de masten worden met elkaar verbonden door blauwe lichtjes in de vorm van golven die samen de basis vormen van de kroon van Bocassami. En het is een trotse wijk en op deze manier moet het ook een trekpleister zijn voor bijvoorbeeld toeristen die willen zien waar de roots van het Curaçaose voetbal ligt. Dan nog internationaal nieuws, want president Trump had al eerder opmerkingen gemaakt over een aanval op Venezuela. Maar nu meldt nieuwszender CNN dat er daadwerkelijk door de Amerikaanse inlichtingendienst CIA deze maand een droneaanval is uitgevoerd op een havenfaciliteit in Venezuela. Het is de eerste Amerikaanse aanval in dit Zuid-Amerikaanse land en volgens CNN was de aanval gericht op een afgelegen aanlegsteiger die volgens de Amerikaanse regering wordt gebruikt voor drugstransporten. Het is dus er zijn geen mensen, geen slachtoffers gevallen. De steiger was leeg, er was verder niemand, er stonden ook geen boten in de buurt. Maar Amerika heeft op die manier met drones daar een aanval op uitgevoerd. We houden het voor u in de gaten en u zag dat Trump vragen hierover beantwoordde van journalisten tijdens een bezoek van de Israëlische president Netanyahu. Wij zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Het is ook de laatste van 2025. We wensen u alvast het allerbeste in 2026. Bedankt voor het kijken en ik hoop u volgend jaar weer terug te zien. Beste dag.